Tutti Mangiara en Casa Piano. Voor vele ouderen uit Borren een bijna uitje in eigen woonplaats. Vandaag, 22 oktober, zal naar alle waarschijnlijkheid Tutti Mangiara verdwijnen uit Borren. We staan hier voor op het Huub Dassenplein voor het gemeentehuis. Waarom? Ja, waarom? Een heel lang geschiedenis natuurlijk. Vijf jaar ben ik bezig om Casa Piano van de grond te krijgen. En op de een of andere manier wil het maar niet lukken. Het college is toch een beetje ander, heeft een andere mening als ik heb. Er ligt een bestemmingsplan en het is allemaal een heel technisch verhaal. Maar het bestemmingsplan laat de taal toe en ondersteunen de horeca. En als mede de maatschappelijke functie. En dat weet ik eigenlijk pas sinds kort. Ik dacht altijd dat het alleen maar detaandel was. Maar het schijnt gemengd één te zijn. En daar hoort ook maatschappelijke functie bij. En ja, ik denk als je ziet wat wij al een aantal jaren doen. Nou, als er iets een maatschappelijke functie heeft in Borren, dan is het Casa Piano het. En zeker het Tutti Mangiara, het eten wat de pot schaft. De mensen helpen zelf bijvoorbeeld met aardappelschillen, boontjes doppen enzovoort enzovoort. Daar was het gemeentebestuur ook al niet blij mee, daar moesten we ook mee stoppen. Als iemand van dit clubje ziek is, dan bellen we iemand anders op van hetzelfde clubje en die gaan de boodschapjes doen voor die mensen. En ja, ik denk dat de gemeente, de overheid in ieder geval, daar naartoe wil. Maar zit dat geleen, lijken ze daar een andere mening over te hebben. Voor veel mensen zijn wij bijna een dagbesteding. En we hebben een hele grote groep mensen die minimaal 5 keer per week bij ons aanwezig is. En dan niet een uurtje, zoals een normale horecazaak, maar gewoon een hele dag of een halve dag. Ja, we zijn toch meer een inloophuis. Een soort gemeenschapshuis, alleen in het klein. En zonder subsidiegelden, hè. Dat vind ik toch ook wel een redelijk argument. Nou, het verwondert me gewoon ontzettend dat het college ook uit een soort politieke behoefte uitspreekt. Dat er meer initiatieven vanuit burgers komen in het kader van zorgen voor elkaar. En dan wordt het gedaan in Borren. En omdat ze 7 meter buiten een grens van een bestemmingsplan vallen, zou dit teniet worden gedaan. Ja, daar heb ik gewoon wel moeite mee. Je moet even gaan kijken welke prioriteiten nou meer wegen. Waarom moet Casa Piano in Borren blijven? Ja, ik ben ook een zus wie die dames. Sorry, 14 jaar weten we. En ik vind het heerlijk dat we allemaal samen eten. Dus de eenzaamheid, dat is heerlijk daar. Dus dat is echt, ben ik opgeleefd sinds die 3 jaar dat ik daar kom. Ik vind het echt heerlijk. Dus meer kan ik niet zeggen. Sorry. Nee, af en toe was over bij een café. Met de regel dat we de taal en de doelen buiten zetten. En als er wat te veel werk was, dan kwam hij hem aan te helpen. Nou, dus hij heeft zijn eigen zaak begonnen. Ja, en, ik vond het waardeerde ik wat hij altijd voor mij deed. Ja. Dan ben ik hem gewoon gaan helpen. Hecht, het is gewoon één familie. En ik zou zonde, het is het mooiste wat in Borren is. En dan zitten al die oude mensen te kijken en nu al vaker te huilen. Waar moeten we dan heen? Ja, zonder meteen positie te kiezen, maar ik vind het op zich een hele ludieke actie die Sergio Klein van Casa Piano heeft ondernomen. Om daar waar het college niet bereid is om bij hem op bezoek te komen in zijn restaurant of horecagelegenheid, zoals het ook wel bestempeld wordt. Gaat hij nu naar het gemeentehuis toe en dat vind ik de moeite waard om een gezicht te laten zien en de geluiden en de signalen die je hier kunt opvangen en die ook mee te nemen. Met dit probleem dat je daar zo'n heisa van moet maken, doe als 2 volwassen partners, zowel Sergio als de gemeente, probeer samen dat probleem op te lossen. Dit is inderdaad wat ik bedoelde, van je hebt een fantastisch voorbeeld en dan gaan we dat kapot maken, gaan we dat de kop indrukken. Ja, en als ik dan net hoor dat het bestemmingsplan wellicht ook anders benaderd kan worden, dan denk ik van ja, kom op gemeente, kom elkaar tegemoet. Niet trek een boetekleed aan, maar kom nader tot elkaar en zorg gewoon dat dit initiatief doorgang kan blijven hebben. De gemeente die beroept zich op het bestemmingsplan.